En Cambuur zette direct de toon in de wedstrijd in Den Bosch. Maar dit prachtige schot van Kevin van Kippersluis in de 12e minuut al. Ja, dat zou een opmaat wezen van een volle better Cambuur. Hier de paas van Steenvoren op Isaac Calon. En die liet hem wel heel makkelijk de cheese van de bal in de trofverdediger Kammas. Want als hij wat rapper is, dan kan hij er gewoon in zitten. Calon zou meer kansen krijgen in deze wedstrijd. Want het wie Cambuur dat de onval zocht en het gevaarlijk worden. Deze bijgelijks, die Maidrier van Calon. Hij ramt hem in het zietnet. En zal dit Cambuur de prachtige kansen op een vastsprong lezen. Den Bosch die zo nou en dan eens even wat. Dat is Kammas hier die de bal bij Beltrame krijgt. En dan is het een prima redding daar van de keeper van Cambuur die bal eruit weet Fiskin. Dan de voorzet hier van Calon. Komt bij Roberta. Keeper liet de bal los. Via de peel en het hakje van Roberta gaat die bal er alsnog in. Het is de 12e minuut van de tweede helft. Hier de bal in de peel. Roberta strekt hem en rekt hem en drukt hem er met de hakken in. En daarmee pakt Cambuur dan toch de verzinnen vastsprong. Is dit een overtreding in de section? Dan hier Cambuur een penalty hebben matten. Maar die baat net Juntroskiertje op de baks. Dan vol dit prachtige schot van Kevin van Kippersluis. Maar het bleef maar 1-0. En dan had Cambuur hem zelfs al lang te kwaad winnen. Want zie wat hier gebeurt. Maar dat hakbaltje daar van Sai van Wermerskerken. Oh, dat wordt enorm afstraf. Want hier komt de onval van FC Den Bosch eruit. Komt er balbezit daar op de randen van de 16 meter. Is daar de overtreding van Robert Schilder. Die zijn skiertje op de bak zei. Ja, ik ben het. Jou mij, die gele kaart maar. En dan gaat Danny Verbeek achter de bal staan. Lopt de bal over de morgen heen. Kansleers van keeper Maus. Cambuur eindigt de wedstrijd in Den Bosch op 1-1. En door haarzelf daarmee te kwart. Jullie spelen geweldig. Nou ja, qua spel wel, maar uiteindelijk qua meedogenloos zijn en kansen afmaken niet. Want ik denk dat met rust ja, dat bij ons minimaal 3 in het mandje moeten liggen. Ik kan niet geloven dat we hier vandaag 1 punt hebben gehad. Onvoorstelbaar. Het begint al in de tweede, derde minuut. Als je geweldig vlammend schot loslaat en die tikt die keeper er nog uit. Toen dacht ik van verdikke, ja, er zit wat in dus. Ja, los van die kans. Ik denk dat wij vandaag gewoon een goede wedstrijd hebben gespeeld. Heel veel kansen gecreëerd hebben. En ik denk dat je gewoon zeker de eerste helft 3 goals moet maken. En de tweede helft 2. En hoe wij dan die goal tegenkrijgen, ja, dat is heel kinderlijk.